Elekid gaat het niet redden, jongens. Die gaat het helaas niet redden. Ah, net niet. Ah, je hebt het zo goed gedaan, jongen. Yo, Nintendo fans. 5 badges hebben we al. En vandaag zijn we hier in het sneeuwgebied waar Magmi een paar ijs-Pokémon mag gaan klappen. Lekker XP farmen. En we gaan dus vandaag voor die 6e badge. Dus doe de duimpjes omhoog. Vergeet niet te abonneren voor bijna iedere dag Nintendo video's. Daar help je me heel erg bij. En de vraag van de dag is, wie is nou de sterkste ijstype Pokémon? Laat het weten in de comments. Ik ben heel benieuwd. Wat zijn een goede ijs-Pokémon? Ik gebruik bijna nooit ijs-Pokémon, omdat ijs-Pokémon zoveel weaknesses hebben. Ik denk dat Snom in ieder geval niet de allersterkste ijs-Pokémon is. Snom is soort van de Magikarp van de ijs-Pokémon. Doei, Snompie. Hallo, Mr. Trainer. Wilt u met mij vechten? Ik wil graag XP hebben, Bobby. Arcanine. Ja, dat dacht ik al, dat hij geen ijs-Pokémon had. Arcanine tegen Magby. En ik kan niet zeggen, ja, dit gaat denk ik niet goed. Ik ga Confuse Ray doen. Hij gaat extreme snelheid gooien. Ik maak hem even een klein beetje in de war. En dan gaan we zo eens even switchen naar Mantyke. Ik had misschien even van tevoren mijn Pokémon moeten healen of zo. Voordat ik met deze trainer ging battelen. Dus niet zo handig. Ik ben weer niet voorbereid, jongens. Zoals ik altijd niet voorbereid ben. Ja, Thunderfang. Hij heeft opeens Thunderfang, maar hij mist me. Yo, daar heb ik wel een klein beetje geluk. Mag ik eerst? Dankjewel. Bubble Beam. Bubble, bubble, bubble beam, bubble beam, bubble beam, bubble, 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 bubble beam. Oké, doe jij even geen Ah, hij gaat Thunderfang. Nee, hij doet Roar. Nee, deze trainer snapt er niks van, jongen. Wie komt er nu uit? Het is weer Magby. Ja, jongen, dat schiet toch niet op. Dit duurt veel te lang. Ik moet mijn 6e badge halen, joh. Riolu, zorg jij even ervoor dat we klaar zijn met deze gekke Arcanine'tje. Die zit lekker op zijn snelheid, hoor. Potverdorie. Maar nu is het wel afgelopen. Daag, daag. Hatsevlas, krijgen we wel lekker XP. Is het nu ook klaar allemaal? Nee, heeft nu nog een Pokémon. Boltund. Ik laat Munchlax maar even lekker slapen, joh. Ja, ga lekker tukkie doen. Doe je snurk aanval. Sorry jongens, deze battle duurt heel lang. Dus ik heb even... Kijk, dit doet hij nou de hele tijd. Hij is de hele tijd aan het blaffen. Zodat elke keer mijn Pokémon eruit worden gegooid. En dan schiet allemaal niet op. Hij krijgt wel hagel op zijn hoofd. Dus hij is wel heel langzaam dood aan het gaan. Maar het duurt gewoon lang. Mijn Elekid heeft een Rocky helm. Dus ik wil eigenlijk gewoon dat hij mijn Elekid aanvalt. Kijk, nu is het sowieso... Oh nee, dit is zeker een special attack, die Nuzzle. Oh, nee, ja, nee, dat is geen special attack. En Bolton is weg. Man, laat me gewoon die 6e badge pakken. What up, Kurchester? Ik ben hier om de nieuwe badge te innen, jongens. Ik zie de gym daarachter al. Ja, daar achter dit badhuis. Zie je de gym? Ja, hier zo. Kijk, dit is een mooi ijsgymmetje voor de 6e badge. Let's go. Ik heb er zin in. Let's go, baby team. Haha, ze zijn weer geheeld. Dus ik stap keihard op de fiets. Even flink gas geven. Oh, sorry mevrouw, sorry. Ik wist niet dat u daar liep. Ja, hoppie, heb je nou alweer de badge? Kom je nou weer stoer doen? Oh, hij heeft verloren. Oké, beter ga ik niet lachen. Straks ga ik ook verliezen. Ik moet niet stoer doen. Ik mag pas stoer doen als ik wel van Melanie heb gewonnen. En we moeten onze weg door deze gym gaan vinden. Ja, nu lijkt het nog makkelijk, maar we hebben zo'n apparaatje waarmee we gaten kunnen detecteren. Ah, jullie weten hoe het werkt. Jullie hebben al 6 keer Pokémon Sword en Shield op mijn kanaal gezien. Jullie weten echt wel hoe deze gym werkt, toch? Je hebt zelfs wit haar, jij, joh. Je bent echt volledig in cosplay voor deze gym, gek. En hij heeft de epische Pokémon Snommenom. Magby. Let's go. Dit is de aflevering van Magby, jongens. Ik bedoel, ja, vuur tegen ijs. Ijs vindt vuur niet leuk. En dat is precies de bedoeling. Kijk, Snommenom is al weg. Je hebt toch ook nog wel iets beter dan Snommenom? Of je hebt alleen een Snommenom. Wat? Waarom loop jij in deze gym? Ja, ja, oké. Okay. Nieuw platformpje, lekker. Hey, die heeft een Cloyster. Kijk, dit is al... Dit is zo'n andere koek. Cloyster is ook een watertype. Dus laat me even snel wisselen naar Elekidje. Ja, dat zijn wel van die trucjes, hè. Vaak zijn ijstype Pokémon ook gelijk water-Pokémon. En Cloyster is lekker aan het verdedigen. Of nee, hij is zijn aanval juist aan het boosten. En zijn snelheid, oké. Okay. Ik ga voor Thunderbolt, hoor. Razor Shell! Oeh, serieus? Ik denk dat ik dit redelijk serieus moet gaan nemen. Ja, je one-shot gewoon een Pokémon, joh. Ik ga Retaliate doen. Hé, hey, niet... Nee, rustig aan. Je gaat niet ook mijn Munchlax kapot maken, hè? Kijk hoe sterk deze Pokémon is! Waarom is hij zo freaking sterk? Hij maakt zelfs mijn Munchlax bijna in één keer kapot. Gelukkig heb ik hem nu. Maar dit... Cloyster is gewoon een probleem voor mijn team, hè? Als die nu niet dood was, dan had hij misschien al mijn Pokémon wel gesloopt. Oké. Liana...
Dit vond ik niet tof. Ik denk toch dat ik niet zo heel stoer moet doen. Ik bedoel, Elekidje en Munchlax zijn allebei bijna kapot. En ik heb niet zoveel potions meegenomen. Oké, kom maar op. In je cosplay. Hopelijk was dit de laatste klooster van deze gym. We moeten nu tegen Beartic. Ben ik ook wel heel benieuwd naar, als ik heel eerlijk ben. Ik bedoel, als deze Pokémon een move heeft die damage doet aan de hand van hoeveel zwaarder Beartic is dan zijn tegenstander, dan heb ik een groot, heel groot probleempie. Maar gelukkig kunnen we Beartic in één keer slopen met Flamethrower. Kijk, zolang dit gebeurt is ze geen probleem. Maar als ze gekker gaan doen, dan wordt het nog wel eens lastig, denk ik. En dan weten we dat ook voor de volgende keer. Heeft Melanie een klooster? Ik hoop het niet. Ik weet niet zo goed wat Melanie heeft. Oké, en dan de laatste stukje. Hier kunnen we echt helemaal niks zien. Via de rechterkant eromheen zo te zien. We hebben hier een platformpje in het midden. Dan konden we hier langs, de linkerkant. Kan ik nog even wat XP proberen te pakken. Tegen Avaluk. Ziet er echt uit als een zieke ijsschots-Pokémon. Ik vind het echt een lelijke Pokémon, man. Ik kan er niks aan doen. Ik snap de soort van theorie die erachter zit. Weet je, het is een ijsschots op het water. Je verwacht het niet. En dan sta je opeens op een Avaluk en dan heb je een probleem. Maar ik vind hem niet heel mooi. Hij is ook niet opgewassen tegen een Flamethrower. En dat is lekker, want dan krijgen wij weer lekker veel XP erbij. En gaan er weer lekker Pokémonnetjes een level omhoog. En dan zijn we alweer klaar, joh. Ze hebben allemaal maar één Pokémon. Dat vind ik wel lekker. Yo, we zijn er, denk ik. Als ik nu niet ergens inval. Ja, lekker. Oké, we mogen Melanie gaan uitdagen. Badge nummer 6. Hier komen we aan. Maar dit moeten we toch kunnen fixen, jongens. Met Magpie. En we hebben ook nog Riolu. Fighting moves zijn natuurlijk ook super effective tegen ijstype Pokémon. Dus we hebben eigenlijk twee Pokémon die dit heel goed zouden moeten kunnen doen. In Pokémon Sword heb je hier zo Gordy, die natuurlijk steentype Pokémon heeft. Die hebben ook best wel veel weaknesses. Dus ik denk eigenlijk dat deze gym in Kirchester eigenlijk een van de makkelijkere moet zijn in de hele game. Ik denk dat de vorige altijd lastig is met Bee of Alistair. Dat is al twee gyms terug trouwens. Maar laten we ons even focussen op Melanie. Die begint met een Frostmot. De evolutie van Snom. Met zijn freaky zonnebril. En gelukkig is Magpie wel super snel. Dus op het moment dat wij gewoon sneller zijn dan de tegenstanders, dan denk ik dat er eigenlijk heel weinig aan de hand moet zijn. Laten we het hopen. Kijk, Flamethrower. Ik ben sneller. Gaan we deze one-shotten? Ik denk het wel. Want dit is vier keer super effective. Want Frostmot is ook nog een bug-type. Dus daar, ja, dan is het gewoon vier keer super effective als je daar een Fire-type move tegen doet. Lekker, dit begint goed. Door Manhattan. Als we die niet in één keer slopen, dan wordt het volgens mij weer een vuurtype. Volgens mij was dat het ding met Darmanitan. Ik denk ook niet dat we die in één keer gaan slopen eigenlijk. Ik ben wel benieuwd, maar ik verwacht het niet. Ik denk dat zijn verdediging best wel oké is. Of niet natuurlijk. Ik had ooit een vuurtype Darmanitan tot level 100 getraind. Dat was mijn go-to Pokémon gewoon toen ik aan het shiny hunten was in die game. En Munchlax gaat dan een level omhoog. En de eerste twee gingen super simpel. Ice Q. Nou, als ik heel eerlijk ben, verwacht ik van Ice Q ook niks hoor. Sorry dat ik het zeg, maar die moeten we toch ook gewoon in één keer kunnen slopen of niet? Dit moet toch gewoon lukken? Ice Q moet toch ook gewoon in één keer weg? Oh, oké. Ice Q heeft dus wel de betere verdediging. Die ging ijswind doen. Ik hoop niet dat hij mij bevriest. Dat zou heel vervelend zijn. Hij gaat wel iets naar beneden en dat is mijn snelheid. Dat is ook redelijk vervelend. Maar ik ben alsnog sneller en dan is Ice Q ook kapot. Heeft niet zoveel damage gedaan. Heeft niet voor problemen gezorgd. 3 van de 4 Pokémon zijn al weg, jongens. Heerlijk dit. En Magpie, die is veruit het sterkst. Die is al level 48. Oké. Hij wil Fire Blast gaan leren. Dat is natuurlijk een hele sterke move. Maar die heeft ook maar een zekerheid van 85% dat hij raak is. Dus als ik eerlijk ben, hou ik liever Flamethrower. Dan heb je gewoon iets meer zekerheid dan Fire Blast. En Fire Blast kan je ook maar 5 keer gebruiken. Oké. En dan Lapras. Ik kan nu switchen naar Elekid of naar Riolu. Lapras is natuurlijk ook water. Elekid of Riolu. Wie mag het gaan doen? Ik ga in eerste instantie dan denk ik toch voor Elekid. Let's go, mini stekker. Ah, ik heb al mijn Pokémon nog over, jongens. Dit moet best wel gaan lukken, toch? Hallo, Lapras. Ik ben ook sneller, dus dat is heerlijk. Hopelijk gaan we meer dan de helft damage doen met onze eerste aanval. Overleven we 1 aanval en kunnen we het daarna afmaken. Ik ben heel benieuwd. Let's go, Elekidje. Gigantische mega Elekidje. Raaah, lekker. Let's go. En daar, de Gigantamax Lapras. Ja, dat is gewoon wel een hele vette Pokémon. Eerlijk is eerlijk. Het is wel cool. Kijk die ogen ook, jongen. Oh. Level 42. En wij zijn dus sneller met Max Lightning. Hoeveel damage gaan wij doen?
ongeveer iets meer dan 1/3. Ik denk 2/5. Maar dat is denk ik net niet genoeg om het strakjes in 2 keer te slopen. En ik ben heel erg benieuwd wat Lepros gaat doen. Die gaat Max Gazer doen. Dat is gewoon geen super effective. Ook geen not very effective. Ja, en je ziet het. Lepros is gewoon sterker dan Elekid. Zo is het nou eenmaal. En het begint te regenen. Ja. En dan hebben we wel een probleem, Pie. Dan gaan we Lepros nu niet slopen. Elekid gaat het niet redden, jongens. Die gaat het helaas niet redden. Ah, net niet. Ah, je hebt het zo goed gedaan, jongen. Maar nu komt de signature move van Lepros. G-Max Resonance. En dat is een dikke ijsklomp op mijn bakkes. Oh, sorry Elekid. Sorry dat ik je heb opgeofferd. De tegenstander is ook nu nog beter verdedigd. Maar ja, hij heeft nog 3 HP over. Dit moet toch wel lukken. Ik hoop gewoon dat Riolu het kan. Zo'n mini Riolutje. Die gaat even die Lepros in elkaar slaan. Althans, dat hoop ik. Ik ben gewoon sneller, hè. Brick break en klaar. Lepros is weg. En de 6e badge is alweer van ons. Nog maar 2 badges te gaan. Voordat we bij de endgame content komen, jongens. Heerlijk dit. Ja, de badges pakken, dat lukt tot nu toe best wel goed. We hebben nog geen 1 keer gefaald. De ene was wel moeilijker dan de andere. Dit was niet zo'n hele moeilijke. We hadden Melanie zelfs bijna verslagen zonder ook maar 1 Pokémon te verliezen. Ja, dat is helaas niet gelukt. Maar we hebben hem gewoon binnen. Mede dankzij Elekid. Dat moeten we wel even zeggen. Elekid, je hebt het gewoon goed gedaan. Vond jij nou ook dat we het goed gedaan hebben? Doe dan een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren voor bijna iedere dag Nintendo video. En dan gaan we binnenkort jagen op de 7e badge in de Baby Only Challenge. Mazzel!